U zult er niet eerder van gehoord hebben. Drips en grips, dat zijn de twee typen nieuwe borden. Een grip geeft elektronisch met rode balken aan waar files staan. Zowel drips als grips geven aan hoe lang de reistijd is. Nou, je ziet daar de actuele reistijd op. Dus de afstand van A naar B, zeg maar hoeveel minuten dat je daarover doet. En dan kun je ook op het scherm zien als er ergens een file zit. Want wanneer het normaal zonder files is, dan zie je dus ook geen reistijd in beeld. Want dan is er niks uitzonderlijks aan de hand. De borden krijgen hun informatie van sensoren in het wegdek en van de pakweg 300 gloednieuwe camera's die er in Brabant hangen. Die registreren hoe lang een auto over een bepaald wegvak doet. Nou, de informatie die komt vanuit de verkeerscentrale die wij hebben in Gelderop. En die pikt zijn informatie op van lussen die we in de weg hebben, camera's die we hebben en misschien nog wel andere methoden. Maar uiteindelijk gaan al die informatiestromen naar de centrale. De borden zijn het resultaat van samenwerking tussen de provincie Noord-Brabant en Rijkswaterstaat. In die zin is dat iets bijzonders wat we nu doen. Wij werken samen op een provinciale weg. Het bord is van de provincie. Wij doen de informatie samen met de provincie erin zetten. Wij bedienen hem ook, weliswaar automatisch. Maar wij doen ook het onderhoud bijvoorbeeld. En op basis daarvan hebben wij gewoon een zakelijke overeenkomst met elkaar gemaakt. En voor mij is dit een voorbeeld van wat we in de toekomst meer met elkaar gaan doen. De borden zijn duur, maar dan heb je ook wat. Nou, zo'n bord is vrij duur. We doen er 5 van die borden in heel Brabant. En alles bij elkaar met het beheer erbij kost dat ongeveer 7 ton. Vraag is natuurlijk wel, komen er nog meer in Brabant? Nou, dat zou zomaar kunnen als het goed bevalt en mensen zijn er tevreden mee. En het heeft een toegevoegde waarde ook voor de doorstroming van het verkeer. Dan zou dat goed kunnen. Aan de automobilisten zal het niet liggen. Lijkt me wel iets, ja. Want? Nou, als u daarbij opgeeft dat er files hier of daar zijn, dan weten we waar we het snelst naartoe kunnen. Ja, lijkt me van wel. Waarom? Dat je dan precies weet of je in de file komt te staan, ja of nee? Nou, het ziet er een beetje ingewikkeld uit in het begin, moet ik zeggen. Maar ik denk dat het wel heel handig is om mensen te informeren over files en wat de kortste route is. Ik vind het heel goed uitzien. Ja, ideaal. Ja. Nou, omdat het goed aangeeft, omdat een goed file vaak links en rechts tijden file staan. En toch laat het tijd weten aan ons. Het scheelt veel tijd namelijk. Ik ga vaak naar Utrecht ook. Oké. Dankjewel, goede reis. Ja, dankjewel. Fijne dag.